Vivant omnes virgines. Vivant bone laboriose. Oftewel, bedenk bij alles wat ge doet, de vuurtjebouw is ook niet goed. Ik heb niet zat. Ik heb niet zat. Oh. Waarom zou je me spoeien? Dan schiet ze toch geen bliksem met op. Niks. Dan zeg het zelf. En een haas die rent. En een slek die kruipt. En toch hebben die twee op dezelfde dag niet op. Laat de mensen maar kletsen, joh, laat ze maar kletsen. De vorst heeft straks gezegd dat door zijn haan de vogelpest zou hebben. Onzin. Vandaag weet je wat veel erger is? Vandaag lees ik in de Veldense krant, nou, binnen een jaar dan ruiken ze nog zo voor de hele wereld. Ja, heb je niet gelezen? Velde wordt het loopcentrum van heel West-Europa. We sturen, schrijven ze ook nog bij dat ze er naar Korea sturen. Mij dunkt, daar stinken al genoeg. Ja. Nee, dat is allemaal klets van de mensen. Let zei er tegen mij, dat wij niet meer bij Reservoir op een hoop moeten staan. Ook onzin. Ik heb het meneer Reservoir zelf gevraagd. En toen zei de jongen, dat kan me niks schelen. Maar dan moet je nog wel het zonnespak aan doen. Ik zeg, tof knal. Dat hebben we iedere dag, ja. Proost. Verleden week had ik mijn vrouw een briefje naar het bed gelegd. Ze hoefde niet op mij te wachten. Ik loog er al op. Toen wordt het zoekwoord, hè. Toen zei het dicht lui een bierste, liefst maar de ganse dag in bed te stinken.
Ja, dingen aan andere mensen zetten. Stel, die is voor zo'n kapitein Karelsen, hè, die toch 14 dagen, 14 nachten op zo'n eenzaam schip weet rond te dobberen. Dat is een held. Zijn kind heb goed geliefd. Ik kan met die man meeleven, want ben ik zelf lang genoeg betroes voor geweest. Ja, op het Noordersplein bij de schuitjes. Stil, Lucie. Mijn vrouw is zo goed tegen mij. Als het zo weinig goed ging, wie die sigaar, dan was ze een prachtneer. Ja, heerstertje. Nou, mijn vrouw die weet het wel, hoor. Mijn vrouw die weet het wel, niet een netje, die weet het wel. Hè? Maar en, wat die niet weet, hè, dat zegt mijn schoonmoeder me wel. Oh, stil, luister. Wie die zich voor de eerste keer de ouderdomsrente ging holen, hè? Toen is ze van plezier met de stadsbus naar ons buiten gegaan. En toen is ze zich toch in een mierenhoop gaan zitten. Nou, en sinds die tijd is dat mens zo kriebelig geworden. Ik kan geen lolletje meer verdragen. Oh nee, ik heb geen leven. Ik heb geen leven met die vier. Nou hebben ze ook nog herrie met de buren bij ons boven. Ja, maar dat is ook een stel kajakkers. Ja, eerlijk, die gebroeken met 8 man en een bril. Ja, dat heb je er niet metgemaakt. Ik ga maar in de regel, ga ik maar de straat op. Ik kan dat niet doen, al dat. Ja, wat hebben ze mijn vrouw ook nog beledigd? Ja, ze mijn vrouw beledigd. Ze zegt zo. Ze zegt zo. Als ze kosten wat ze willen, dan veranderde ze mijn vrouw in een kanarievogel. En dan lieten ze stiekem de kat binnen. ik kom er altijd op pad. Altijd op straat. Maar op straat kan ze toch ook nog wel iets wat meemaken. Hier. Nou, vooral met het verkeer. Ik heb al 2 keer in mijn gered. Eén keer een klein jongske die was met zijn broerken op straat. En die loopt zo. Nou, als ik hem niet gesnut had, paaf onder een bromfiets. Hè. En toen zeg ik tegen dat grote broertje, ik zeg, nou, moest we ons beter roetie huur. Was ze die broertje hoos kwijt geweest. Je ziet hem met zijn schele ogen aan en dit alles niet erg, je hebt toen nog precies hetzelfde. Nou, hier in de statie, hè. Hier in de statie heb ik nog een mens gered. Net voor een autobus, hè. Ook precies
geef ik tegen een douw en toen kwam er nog net voorbij. En de man dat ik hem nog moet doen zitten met geen held. Wie kan ik ook daarvoor bedanken? Ik zeg, oh, beetje gek. Dat is al lang goed. Dat is al lang goed. Nee, zitten, nee. Ik wil me toch met een dank tegen u voor beturen. Wat kan ik voor u doen? Ja. Zit je getrouwd? Nee, zitten. Nou, als je dan eerlijk wat voor mij wil doen, trouw dan met mijn schoonmoeder. En dan gaat je samen emigreren. Ja, wat beleefd. In zo'n gezin beleeft ze van alles. Hè. Ja, ik kom in het gasthuis, hè. Ik kom in het gasthuis, ik moet familie opzoeken en er komt boven over de gang. Er komt een verpleegster met een wagentje en er loog een kranke vrouw op. En achter het wagentje, daar liep dokter Van Beek en dokter Paulussen. Toen zei Paulussen, heb Stichting geopereerd? Ja, zegt Van Beek, nou net. Waarvoor is het, Paulussen? Voor 300 pop, zeg. Nee, toen. Nee, dat moet je niet doen. Nee, dan krijg ik straks. Nee, toen zei Paulussen. Ze zei, nee, dat bedoel ik zo niet. Wat had ze? 200 pop. Nee, ik bedoel, wat mankeert die vrouw? 100 pop, ja. Maar hem nou weer. Stil nou, stil. Om nou weer op mijn familie terug te komen. Ik zeg, dat geeft zo niet. Dat samen wonen en dan heb ik een aanvraag ingediend aan het woningbureau. En dan moest ik bij meester Wijnhoven komen. Daar ben ik door naartoe gegaan. Toen zei hij, jong, de kumps weer open. Ja, dat zag Adam ook weer Eva voor de eerste keer zo. Maar ze heeft, daar hebben ze een goede kans op Kumpen Hoespree. Schreven ze een nette brief aan de gemeente. Dat heb ik geschreven. En daar heb ik zo daarover gelezen, dat kan ik gans verboeten. Ik heb, moet je eens luisteren, ik heb er nog wat van leren. Ik heb zo geschreven. Daar waren ze nog weer, wacht. Nou, zeer eerwaarde heren gemeentebestuur. Wij zijn zo klein behuisd dat wij op onze kamer maar 1 bed kunnen opstellen. En we hebben het nu zo benauwd dat wij ons niet kunnen keren van de ruimte. Ik heb rheumatiek en een kind van 1 jaar. En dat komt allemaal van de vocht.
stil, luister, stil nog, stil. Wij zijn sinds 15 maanden getrouwd. En nu is mijn vrouw in andere omstandigheden. En nu vraag ik u, moet dat zo blijven? Zeg Mien. Ik kan, luister, stil, Miel, luister. Ik kan dat gesnork van mijn vrouw niet langer handhaven. En ik maak mij erg bezorgd dat dat zo blijft. Of u moet ons helpen om op een gescheiden bed te slapen. Ja, toen heb ik toegeschreven. Wij willen ook wel eens lang uitliggen. Dit is wel stil. Nee, stil, dan kunnen we meer. U moet maar eens komen kijken. Want een huis is best verrekken. De muren van de kamers naast ons, die de griep hebben, die zijn zo dun dat ze ons door de muur aansteken. En toen schreef ik zo, op les schreef ik zo. Komt u maar een spalshoogte nemen, dan kan u ook de koorts krijgen. Ja, en dan had ik eronder gezet van deze knoep schraapbollen. Maar ik als kleine man, ik huur er gaar niks van. Zodat hij mij maar zitten of ik goed of slecht kan pitten. Nee, ik vind het gaar niet fijn, maar mijn geval is veel te klein. Je moet er verder gaan en mogen niet blijven staan. Zolang den haan hij krijgt, vergeten we je slijt. Veel schepen zien verzonken, veel mensen zien verdronken. Maar zolang Verstoen blijft staan, zal Jokes nooit vergaan. Dank u.